Het risico van ondernemen in de stad, het boeteloon en het platteloon. Want ja, waar wil nou zien auto delen maar het hele dorp? Victor Wollaert die zocht een god in een merk van zijn taxidienst, Samobiel. Ja, en hoeveel risico rint Johannes Klaversma? Hij is de nieuwe eigenaar van de succesvolle Walrus-restaurants. Goeie, dit is Bient, miljoen een tafel vol ondernemers. Nou, dat kabbelt nog even zo terug. Boukje de Vries, welkom. Ja, dit is Guatemala. Dan denk je van, hoe zit het dan met die ondernemers? Dat dat er maar te krijgen. Eigenaar van de eerste pub in Ljouwert. Horeca-ondernemer puur zang. En je bent, ja, zo'n kwart een pummer. Ja. Even, weet je wat een pummer is? Nee? Nee? Nou, lees maar uit. Wat is een pummer? Een PUMP staat voor Programma Uitwisseling Managers. Het is een samenwerking van ontwikkelingshulp en buitenlandse zaken. En gesponsord mede door VNO-NCW. Bestaat bijna 30 jaar. En zij doen zo'n 2000 projecten op jaarbasis, waarbij ze kennis die in Nederland is, overbrengen naar het buitenland, waar daar behoefte aan is. Ja, en dan kom je dus bij Guatemala en zo komt het bij. Krijg waarom uit Guatemala om daar een horeca-ondernemer te helpen? Ja. Dat klinkt heel vreemd, maar oké, vertel. Ja, ik heb het voorrecht gehad om in juni mocht ik een guesthouse begeleiden in Zambia. En nu dus net gisteren teruggekomen uit Guatemala, waar ik een voormalig lunchroom heb geprobeerd om te toveren tot een wat meer dagrestaurant. Maar waarom komen ze dan bij een horeca-ondernemer uit Friesland te lonen? Dat zit in de buurt er ook wel in. Het zijn bedrijven die zich niet kunnen veroorloven om daar een adviseur in te schakelen. Vaak zitten ze net op de rand van wat nog wel en niet goed gaat. Dus financieel is er te weinig draagvlak om daar lokaal de adviseur in te schakelen. En PUM is dan een van de manieren om door micro-ondersteuning toch te zorgen dat die werkgelegenheid blijft. Maar ja, je moet wel helemaal vanuit Nederland komen. Dus dat kost ik veel dat het gewoon dus ontwikkelingswerk, zeg maar. Ja, Buitenlandse Zaken zorgt op de PUM, die betaalt de reis. En de cliënt waar ik naartoe ga, die bezorgt dat ik kosten en inwoning heb. Ja. Zullen we eens even zien waar het om draaide? Want dit is de lunchroom, daar hebben we een foto van. Ja. Hij is nou nog gereerd. Vertel eens even, want ik stel me zo voor, dan stap je er binnen, schrik je helemaal rot. En dan begint het leuke aspect. Wat markeerde er rond? Nou, hier zat nog een verhaal achter. Want de eigenaresse had een bedrijf in het centrum, Zone 1, dat is echt downtown. En daar was brand geweest, 2-3 maanden terug, helemaal afgebrand. En ze had tegelijkertijd ook dit bedrijf, en dat was een kleine lunchroom. Het bedrijf wat afgebrand is, het wordt een enorm lang traject om dat überhaupt weer op te bouwen. Dat zorgde voor de basis van het inkomen. Veel van het personeel wat daar zat, moest naar de lunchroom, want dat moet doorbetaald worden. En eigenlijk was ze een beetje haar passie verloren. En ze wilde daarnaast, snapte niet hoe ze deze lunchroom aantrekkelijk kon maken voor echt daghoreca. Ja, oké. En dan komt Boukje de Vries, de zoon, en die maakt er aan de gong. Nou, wij kennen al hier Harry in de keuken, Gordon Ramsay. Zullen we zien hoe Gordon Ramsay dat ik alweer doet? Ik weet het of. Zie maar even of ze erin herkent. It's like a rubber puck. I feel like I'm eating donkey's cock. Insipid gloop. What the hell is that? It looks like it's just had a giraffe's tongue cut out and deep fat fried. It looks like a can of dog food. What the fuck did you put in that sauce? It's like some fucking sci-fi sperm. We hebben geen ondertiteling onder die, want dat hoeden even bijna het. Maar hij is heel erg leuk. Ja. Liekt het wat op? Nou, nee, hij is mijn woordgebruik wat genuanceerder. En ik ben daar in de eerste plaats om te kijken en te proberen te helpen. En binnen de cultuur die daar heerst, ik ga er niet de hele boel op een kop zetten. Alleen, ja, in Zambia is het inderdaad wel gebeurd dat de kok weggelopen is. Oh ja? Want die bleek toch iets meer naar zichzelf toe te eigenen dan wat de bedoeling was. En dat zit een goede horecaondernemer natuurlijk. Even de boeken in en toen wie het doen? Ja, het was voor mij heel snel duidelijk dat er ergens iets verdween. Maar naar Guatemala, wat kun je dan concreet van? Want ik kan wel even een fotootje laten van dat, nou ja, wat er gebeurd is, maar een likje verfje. Dit is, nou is het blauw.
Is dit het belangrijkste wat er voor is? Nee, het is niet af. Maar wat de bedoeling is dat je de buitenkant in de eerste plaats weer aantrekkelijk maakt. Die roze kleur, die zie je heel veel. En het ging op in de massa eigenlijk, want de 3 huizen verderop is weer precies dezelfde rood. En er is vrijheid om elke gevel in elke kleur te verven die je wilt. Dus we kiezen voor een hele andere setting. Dit blauwe is veel aansprekender. Dat vonden zei ik? Ja, prachtig. Okay. En we hebben er fietsen op gemaakt, silhouetten. En want ze gaan heel erg voor de duurzaamheid. De silhouet van een fiets zie je hier helaas niet zo goed. Nee. Maar die zit achter die telefoon die daar nog staat. En je kunt... we hebben gezegd, door die windschermpjes of die zonneschermpjes... daar krijg je een wat ander zicht al vanuit de verte... dat je het pand meer opvalt. We gaan met hele grote blackboards werken... die aan de muur komen waar hun hele verhaal op komt te staan. En daarna moet dat zich voortzetten binnen. Dus daar hebben we ook een stuk metamorfose gedaan. Maar dan ben je dus 2 hele weken, dan beelig je helemaal kapot. Ja. Mensen vonden het denk ik heel aardig. Maar dan ga je weer in het vleertuig. En dan? Ja, de afspraak is dat je in ieder geval nog een jaar een follow-up hebt van hetgeen wat er in de omzet gebeurt. Ja, maar die lui denken naar koekoek, die bouwkje die is voort, bekijk het maar. Ik toch lekker wat we zelf willen. Nou ja, goed, zij vragen zelf om hulp. Dus de uitgangspunt is al van dat ze accepteren dat er iemand komt. Ja. En ik monitor ook. Ik heb nu een nulmeting en we kijken gewoon wat er gebeurt in de loop van het jaar. En als blijkt dat mijn verhaal geen rendement oplevert, ja, dan heb ik het gewoon van. En wat levert je zelf op? Het is een verrijking van jezelf. Ik vind het een voorrecht dat ik dit mag doen. Ja. Er staat altijd veel te veel op de kaart, toch? Dat hoor ik altijd bij die programma's. Dat een eindeloze kaart hebben. Dat minimaal tot de helft teruggebracht moet worden om... Nee, hier hebben we hem wat uit mogen breiden. Oké. Dus nu staat er ook wijn op de kaart. Want eigenlijk en cheese, en kaas, ja. Dus, en onder andere Gouda kaas. Dus, maar ook Emmentaler en Camembert. Want er zit een hele kleine boer... maar dan moet ik het goed zeggen. Er zit een kleine kaasboer en die maakt dankzij... kaasmeesters uit Europa maakt hij dus deze kaas. Okay. Dus dat hij mensen op reis binnen in Guatemala en ze proeven lekker het cheese, dan is het een slagje van Bouwkie. Nou, het zit helemaal bovenaan in Guatemala. In Yaxela zeggen zij, Guazotelango. Het is niet echt een toeristisch gebied, maar ik moet zeggen, het is wel een heel erg mooi land. Okay. Dus er zijn mogelijkheden genoeg. Oké, nou. Praat aan, dan krijgen we verder, want we zullen hebben het oude gebouw in van waar Paddy O'Ryan in zit. Want we zullen aan hebben over de Walrus. En daarna zullen we ook nog eventjes naar Riegen van de Huiskamerconcerten van Vangrail. En dat heeft al eerder te krijgen, mooie commardel.nl. Dat is weer een mooie spetterende reportage. Ja, we zijn het al. Walrus. Hartstikke leuk. Johannes Klaversma, een nieuwe eigenaar in het pand waar ooit Boukje begonnen is, met Paddy O'Ryan. En daar neemt ze toe in Snits en in Ljouwert. Ja, klopt inderdaad. Hele stap. Ja, het is een hele stap. Het is een hele mooie uitdaging die er voor mij in het vooruitzicht luidt. En een mooie kans die ik gekregen heb van Bas en Arjen. Het is iets wat ik altijd al woe, mijn eigen horecazaak. En dan echt als een bedrijf zodat ik rund is en delzetten is. En die kans krijg ik nou. En ik krijg het dan om dat dan verder uit te bouwen in de toekomst. Ja, maar het is echt... Nou ja, het is een begrip. In Snits en in Ljouwert komen een soort mensen te eten. Ik geloof een omzet van zo'n 1.140 mensen werk je daar. Dat is 32 hier. Ja. Nooit eens nachts even, dat stinkt. Oh my god, wat begin ik hoor. Ja, het is een stap, maar ik denk dat ik het in de macht heb. En ik heb natuurlijk het grote geluk dat Bas en Arjen zeker het eerste hier nog werkzaam blijven in beide bedrijven. En Bas die bloot letterlijk oen als adviseur. Okay. En zij heb ik een sparringspartner en kan die voor mij helemaal in het traject begeleiden. En ik zorg dat het goed komt voor zowel de gasten als het personeel. Om die maar zou je die toch kennen? Oh, absoluut. Ja? Het is jonge honden, ze hebben de toekomst. Ja, maar dit zit er al, hè? Ik bedoel, kun je hier, had je nog van alles te bedenken, kun je hier nog een soort van het concept veroordelen? Want het is een goed concept. Restaurants en horeca rint net zo heel goed. Wat kist er nog mooi? Nou ja, dit rint wel goed. En daar ben ik hartstikke blij mee. En het concept is sterk. Dus ik hoef het net meer op nij op te starten. Maar er zit toch in uitdaging op?
Je kan het ook nog verder ontwikkelen. En het is in de horeca dat er gewoon continue ontwikkeling nodig is. En ik vind het sterkst dat het de Walrus Delzetten is. Dat het echt een keer benaderd wordt als een bedrijf. En ik denk dat dat maar mijn achtergrond, mijn bedrijfskunde, dat ik nog verder. Maar dat gebeurt nou net zo? Het gebeurt nou ik. Alleen nog, ik denk dat er nog gewoon een soort mogelijkheden in binnen. Ja. En daar lees ik hele mooie kansen nog. Dan neem ik al eventjes Bas en Arjen. Dat zijn de eigenaars die er nou zitten. Ik vrij jonge knapen die het ooit is begonnen binnen. En er heel wat van maken hebben. Wij winnen Joet even bij ze. En ze heb ik nog een mooie wund van mij. Oh, ik ben benieuwd. Vrede, wat verkeerd je meer? Dat zei je altijd zweer. De huiskamer ben een beetje wund van zowel jou als net. Anders is het begin van het buiskaart van ik heb wel interesse om in de toekomst aan de raal om het zinnige te doen kan. Ja, anders hoor ik een jongen. Hij draait hier bij ons werk in de Walrus is Loud, dat is bedrijfsleider. En hij is altijd bezig met het verbeteren van het bedrijf. Daar heb ik heel veel dingen wel trof voor hier, mooi schermen achter de schermen. En hier zijn al recepturen die gemaakt worden. Dus alle gerechtjes erin. Ik vind het een hele innemende man, maar het is wel een hele verstandige man. Hij zit in horeca echt als een bedrijf. Hè. Heel vaak in horeca, oh god, dat is een horeca. Maar hij dan zei van nee, het is echt een bedrijf dat je heel goed leiden moet. En dat kan hij wel. En het is een man met een visie dat het heel rustig ombrengen kan. Dus ik vind het echt absoluut wel de geschikte man op de geschikte plek straks. Het is net dat bij Johannes er nooit weer een glas omvalt. Nee. Ja, dat verwacht je wel ook wel. Mensen die een heleboel drukte daar. Ja. En het komt gewoon goed. Hè. Het komt gewoon goed. En hij heeft hele mooie ideeën, het er al neemt. En ik zeg zeker, door dat. Leef ik die droom, want dat hebben wij ook die. Ja. Ja, mooi wund van Arjen Rusticus, leef die droom. Ja, daar stist er helemaal voor. En daar was dus ook zaken ontwikkelen. Kisten ze 1 of 2 dingen nemen die van zei, dat zal mijn stijl wezen en mijn merk? Ten eerste wil ik de rust bewaren en dat we een goede oergang hebben, zowel voor personeel als gasten. En daarnaast wil ik die ontwikkeling bouwen, dat er iets meer beleving nog voor de gasten komt. Ja, maar concreet, wat? En voor het personeel een lerend bedrijf, dat er continue uitdaging is voor het personeel om zichzelf beter te maken en die kennis oer te brengen naar de gasten, zodat zij een nog leuker en mooiere beleving hebben in de Walrus. Ja, maar dat vind ik nog een beetje vaag. Ik bedoel, je kan er nou lekker eten, het is een huiselijke sfeer. Wat moet er dan nog meer gebeuren? Meer muziek? Of? Ik denk dat de ontwikkeling een continu proces is. En dat ik eerst gewoon opgegeven in de zaak van wat er nodig is. Ik kan nou van alles erop gaan. Maar dan heeft de kamperen hier al net west. Dus, je komt er nog wel eens. Dus, en je zorgt in de horecazaken en je zorgt wat er gebeurt. En dat kan ik gewoon heel goed passen bij de Walrus. Ja. En bij de gasten die er komen. Ja. Wat heeft de Walrus nodig? Nou, de Walrus heeft op dit moment, vind ik het een topbedrijf. Rust, misschien wel, dat er niks voor Maar iedere overname vraagt inderdaad om rust. Dat is, als je dat soort dingen begint... Maar ik proef toch net dat er een oor-eigenaar zit, of wel? Ja, al is het alleen maar de rust onder het personeel. Ja, vind ik wel. Ja. En misschien is het ook wel goed als het net pro's dat er een eigenaar is. Nee, want ik bedoel, het concept is hartstikke sterk en dat wil ik vooral waarborgen. Dus, en dan in de toekomst met het wol zou wezen natuurlijk. Maar het is natuurlijk wel een redelijk kostbaar proces, neem ik aan. Want je neemt eigenlijk een heel soort oeren. De pan die blauwe wolf van deze man in eigendom. Maar want het is een beetje je economische verhaal, Joert. Hoe doe je dat als iemand die het eigenlijk nog... daar is net... Ik bedoel, ik ken die portefeuille net. Maar ik ken de staatsloterij net, inderdaad. Dus dat is wie het. Je komt... je gaat in gesprek en je vraagt van wat er nodig is en wat het wurg is. Dus ik ga met adviseurs in gesprek en die rekenen nu uit wat er een gangbare prijs is daarvoor. En dan ga je naar een bank daar en dan zie je wat de mogelijkheden binnen om die financiering rond te krijgen. Ja. En dan is het makkelijk om te zeggen, het zit altijd vol. Denk ik. Dat is makkelijk om te zeggen. Ja. Maar zij vraag ik vooral naar van hoe je het in de toekomst en hoe kun je die cashflows stabiel houden en zorg je dat wij zonder risico in die termijn die schuld voor krijgen. En dat wie een makkelijk verhaal om te vertellen?
het zit natuurlijk in de holle en de beste man maar bezig geweest. En het verhaal is hoe komt. Ze hebben er zelf een heel soort vertrouwen in. Ja. Dus daar ben ik blij om. Oké. Nou, ik wens je een heel soort succes. Verhoor je net te volle. Ik denk dat dat voor jou ook belangrijk is, hè? Dat het zo bloedzast is. Nou ja, je bent wel concurrenten natuurlijk. Nee, we zijn collega's. Ja. En ik kan er langs fietsen en een vol terras zien. En dan ben ik nog steeds trots dat het daar staat. Oké. Ja. En verder, komt er nog een walrus bij? Dat is takkomstmuziek, maar ik zei het nooit. Nee, oké. Nou, dat wacht je wel. Ik ken een mooi plakje in Friendship. Ik kist er wel even. Ja, we zullen het nog ergens over hebben, hoe muziek. Want het is een hele bijzondere wijze om wekker te winnen. Een volslijne band die het bij die thuis mooi betiet de hele compleet het dak eraf speelt. En Joet, nou, dan hebben we echt een band die dat goed kent. Vangrail bij commodel.nl. We starten ons huiskamerconcerttour in Sumar. Daar zit het hoezel chockvol met meesten. Geweldig, ik wil nog meer. Ik let ze nog net gaan. Oh jee. Het volgende adres is in Droegeham, bij Johanna Sandberg. Ja, dat is een nummer van Dauma en Dauma, heel wat oors. En dan gaan we weer. Op naar de volgende, nummer 2. Ja, ik wil nog even voor een beurt. Bij Johanna's haarboutique. Vangrail is van oorsprong met haar eigen noemers Nederlandstalig. Maar ze hebben wel een aantal noemers oerzet naar het Friesk. Dus echt leuk voor in de Frieske top 100. Welke noemers moest heeg in de top 100 houden? Nou, we doen straks Leven naar de Leefde. Ja. Dat is een fantastisch nummer. Ik in het Friesk. We doen hem zelfs in het Nederlands, maar ik in het Friesk. En in het Friesk is hij misschien nog wel mooi, qua tekst. Ja. Dus ja, wij zouden het wel fantastisch vinden dat alle mensen in Friesland stemmen op Leven naar de Leefde. Want het moet nou eindelijk wel eens een keer gebeuren dat Vangrail op nummer 1 komt in de Frieske top 100. Ja. Dat zou natuurlijk fantastisch wezen. Want Jim stemmen toch al een keer op Vangrail? Ja. Toch? Ja, daarom. Zo. Leven naar de Leefde. Hoe heet dat nummer? Leven naar de Leefde heet dat nummer. Net weer Omroep Friesland. Hoe vies hem in het echt? Ik vraag hem in het kanaal, joh. Hij is hem alleen maar op tv zien, toch? Ja. Dat is wel apart als dat er een Jeno stiet. Ja. Hoe is dat dan? Roella. Ik meen Reinoud, Roella. Maar dan weten we dat Johanna had een haarboutique. Dus wij hebben hem opgeraad dat we straks er nog 1 noemen minder. En dan wordt Jan even knikt. Dat is toch mooi, hè? Ja. Dan terug naar Albert Posma in Buitenpost. Hij bent het hier nou een Ier. En dat moeten we wel even vieren bij een huiskamerconcert. Ik ben hier nou niet. Ik denk, ja, ik jou meer van keer op, ja. Dat lijkt niet wel, jongen. Het is allemaal... Het is de leven naar de leefdesjen. Nee, dat keer ik echt net. Mooi even weer op een paard, maar dan met de Frieske virtuoos Wiebe Kaspers. Ja, was er nou ook een huiskamerconcert deze week? Surf dan even naar commodel.nl en jou die op. Of naar Frieske top 100.nl, want daar is de stemmen voor de Frieske top 100 van 2015. Ja, je bent hier in het dorp en je wil ergens heen, naar het werk, naar je familie, het dorp verderop of naar de stad. Ja, het vinden van 4 kind al heel erg lastig wezen. De bus die riep maar niet een keer, als hij al riet en die taxi is echt weer fiesteduur. Nou, een nieuw initiatief, Oerwoud uit Zween, die moet er verhoring inbrengen. En Victor Wollaert, jij kan vertellen hoe dat werkt. We hadden het bij ons over een taxidienst, maar jij noemt het zelf meer carpool, hè? Het is carpoolen, samenrijden met je dorpsgenoten. Ja. Het heet Samobiel? Samobiel. In het Zweeds heet het mobiel samåkning, als ik het goed uitspreek. Ja. Maar kan je uitleggen wat het staat voor samen en mobiel. En we hebben een combinatie van ICT, een platform op het niveau van een dorp. Dus wij richten zeggen bijvoorbeeld op in Anjem een website in waar mensen ritten kunnen aanbieden en ritten kunnen vragen. Het systeem matcht dat. En daarnaast hebben we een methodiek om samen met mensen
in een dorp, in Anjem bijvoorbeeld, het systeem uit te leggen en eigenlijk de verbinding te maken tussen carpoolen, het concept carpoolen en hun eigen vervoersbehoeften. Maar ik zet dus op een app van, nou, ik moet morgenochtend naar Leeuwarden toe. Ja. Iemand anders ziet dat en die gaat een link met mij maken en dan... Nou ja, het systeem zegt, ik rij bijvoorbeeld iedere ochtend van Anjem naar Dokkum, omdat ik daar werk. Iemand anders zegt, ik moet een keer naar Dokkum, omdat ik daar boodschappen moet doen. Het systeem zegt van, deze mensen zouden met elkaar kunnen meerijden. Match dat. En wanneer jij naar Dokkum rijdt, krijg jij een sms'je en zegt van, nou, Victor wil met je meerijden. Antwoord ja of nee. En dan pik hem ergens op. Vanochtend liever niet. Precies, we werken met lijnen en met haltes. Dus het zijn geen deur-tot-deur concept. Maar we leggen in overleg met mensen in het dorp zelf. Bepalen van we gaan vaak naar Dokkum of we gaan vaak naar andere plekken om boodschappen te doen of te werken. En we bepalen ook samen met mensen in het dorp de haltes waarop je kan instappen of uitstappen. Ja. En dat kan de bushalte zijn, maar dat kan ook de Dikke Boom zijn of de kroeg. Maar je overgewaaid uit Zweden. We kunnen even naar een filmpje kijken hoor. Dat is niet ondertiteld. Dat Zweeds, dat lukt ons niet zo snel. Maar je kan ons wel even vertellen hoe het werkt. Misschien kunnen we er nu even naar kijken. Prachtig natuurlijk dit. En av nackdelarna med att bo på landsbygden är kommunikationen. Nou, kan jij misschien vertellen, Victor, wat hij zegt? Wat hij uitlegt? Wat hij zegt, in alle eerlijkheid weet ik niet. Mijn Zweeds is ook niet zo heel goed. Maar je ziet hier wel onder andere de oprichter van Mobiel Samookning, Maya. En die wordt opgehaald. En mensen die met elkaar meerijden, letterlijk. En inderdaad, zij laat niet zozeer de app zien, maar het is een mobiele website waarop je ritten kan boeken. Ja. Of kan ingeven of kan vragen, zeg maar. Nu is er want het is wel leuk, Friesland is het proefproject, hè? Omdat de provincie betaalt ook mee. Ja. Maar jullie hebben nog niet genoeg dorpen die meedoen. Nee, ik ben op zoek naar 4 dorpen uiteindelijk. En eigenlijk specifiek naar mensen die iets willen betekenen voor de bereikbaarheid van hun dorp. Want wij werken veel met lokale ambassadeurs. Dus mensen die eigenlijk mij of ons wegwijs kunnen maken in een lokale dorpsgemeenschap. Ik ben niet van hier, ik spreek de taal niet. Die samen met ons die lijnen, die haltes kunnen ingeven. Samen met ons kunnen bepalen van waar trekken we nou eigenlijk. Maar waar moet je aan voldoen? Enthousiasme. Maar als dorp? Hoe groot, hoe klein? Oké, als dorp. We zijn op zoek naar dorpen, en dat is dan de kern plus het ommeland, van ongeveer minimaal 1000 mensen. En dat kunnen ook wel soms 2-3 dorpen bij elkaar zijn, 2-3 kernen bij elkaar. Als mensen maar voldoende elkaar kennen, als er dus voldoende sociale cohesie is. Tot een maximum van ongeveer 5000. Die niet zo heel goed zijn ontsloten door OV. Dus waar echt een probleem is op het gebied van bereikbaarheid. Ja. Het lijkt een beetje op dat Uber-pop-verhaal. Dat is behoorlijk uit de hand gelopen. Ja. Wat is het verschil hiermee? Het belangrijkste verschil, en dat maakt Uber tot een probleem of juridisch een probleem, is het feit dat chauffeurs krijgen een vergoeding. Dus we hebben een afrekenmethodiek waarbij je als passagier een bedrag betaalt en als chauffeur krijg je daar een aantal centen per kilometer voor. Dat stelt je als chauffeur alleen maar in staat om maximaal je onkosten te vergoeden. Dus je kunt er geen geld mee verdienen. Het is niet een winst. Er zit geen prijsprikkel in om als chauffeur rondjes te rijden. Dus de taxis die rijden niet van de weg af als jij met iemand thuis Nee, het is niet mijn intentie om taxibedrijven hiermee in de wielen te rijden. Of concurrent te zijn van bestaande oplossingen. En ook niet van de Arriva, die bijvoorbeeld hier nu meer buslijnen inzet? Nee, want ik denk niet dat dit een oplossing is die de bus of de taxi helemaal vervangt. Dat kan helemaal niet ook. Dus het is echt een oplossing die naast een aantal bestaande oplossingen zal bestaan. Oké. Noemen ze de website? Dan kunnen mensen... Samenopwiel.nl. En dan kun je aanmelden als dorp of als dorpskern. Of je stuurt een mailtje naar info@samenopwiel.nl. Dan ga ik dat lezen en dan kom ik heel graag op de koffie om te praten. Oké, heel Friesland mobiel. Mensen, bedankt alweer voor je verhaal en fijne joen verder. Ja, dat wens ik jou ook, want het zit er alweer op van joen. En een mooie joen verder. Nou, ik krijg wel energie van Bient. Nou, ik net hard Eimest. Morning, Bient. Topvioliste Annie Verheij. Ze houdt er nooit meer dan 50 uur onder de top. Mooi op. Oké. Nou, dan kist dan mooi even op de bal. Oh.